Hallo kijkers van Harme Frodo en welkom bij de 13e aflevering van Frodo Reageert. In deze aflevering gaan we reageren op de vlog die Noah Sambrink 4 maanden geleden heeft gemaakt in Oostenrijk. En dit is mijn beste vriend. Ik heb natuurlijk de vlog zelf wel geëdit, dus ik weet wat erin gebeurt en zo. Het is allemaal niet meer nieuw, maar ik vond het toch wel leuk om samen met jullie nog te gaan reageren erop. Ik begon de vlog natuurlijk met de laatste keer dat ik Noah Sambrink in real life sprak. En dan nog met wat vuurwerk daarachter, zo van dat het duidelijk is van, hey, het is nu 2020. En dan heb je dat super ironische intro wat ik gejat heb eigenlijk van de vlog van Jeremy. Want Jeremy had zo precies zo'n soort zelfde intro gemaakt. En toen dacht ik, oh, dat is wel super leuk. Dus die heb ik eigenlijk een soort van overgenomen. Zodat mensen meteen even weten wie Noah is en waarom het op mijn kanaal staat. Hallo allemaal, ik ben Harme Frodo en dit is mijn beste vriend Noah. Ondanks dat Noah heel erg jong is, nog ongeveer 13, moet je hem niet doorvertellen hoor, vindt hij niet zo leuk. Maar hij blijft wel een makkertje. Noah is al sinds klein bij mij, naast mij in de wieg, mijn beste vriend. En nu nog steeds. Hij vindt me soms vervelend, maar hij kan me soms ook wel aardig vinden. Dit is Noah en dit is mijn beste vriend. En dan zie je 4 maanden geleden en dan Noah Sambrink's iconische Oostenrijk-avontuur. Ik had meerdere mensen gevraagd om tijdens stedenreizen te vloggen, omdat het super grappig zou zijn voor dat je niet alleen mijn Schotland-avonturen ziet, maar ook van Oostenrijk en van allemaal verschillende plekken. En Noah is eigenlijk de enige die dat ook echt voor mij gedaan heeft. Dus dat is wel super leuk om het dan weer terug te zien en zo. En dat je ook weet hoe zijn stedenreis geweest is. En wat mensen, dit is de rivier. En wij gaan zo in de rivier lopen, want het stroomt veel te hard. Kijk. Dat gaat niet goed komen. En dan merk je ook wat voor leuke dingen ze allemaal doen in Oostenrijk. In een rivier lopen en zo. Laat ik het zo zeggen, ik ben er niet jaloers op. We hebben in Schotland hebben alleen maar droogte gehad. Dus ik ben helemaal blij dat we daar droog over zijn gekomen. Meteen gaan we aan de Rodelbaan. De Rodelbaan is daar zo. Ik weet niet of je me ziet. Maar proberen niet de rem in te drukken en gewoon ziek hard te gaan. Wordt leuk. Nou vind ik dit vind ik al een stuk leuker. Dat je zo'n klimbos doet natuurlijk. En zo'n rodelbaan. Dat zijn allemaal gewoon best wel leuke activiteiten en zo. Maar ja, ik zou sowieso niet zo snel naar Oostenrijk gaan. Maar ja, misschien ligt dat meer aan mijn interesses en zo. En ik heb ook de titelsong van Storming Scotland van Heroes Tonight. Die heb ik ook hieronder gezet. Omdat het eigenlijk meer een soort titelsong van stedenreis is dan alleen van Storming Scotland. En eerlijk, je merkt ook wel een beetje dat de kwaliteit van Noah's camera mobiel echt niet zo goed is als de kwaliteit die ik heb. Maar ja, ik heb mijn mobiel daar ook speciaal voor uitgekozen. Dus dat is ook wel vrij logisch dat dat ding van hem natuurlijk niet zo goed is. Yo mensen van de Harme Frodo vlog. Vandaag staan we bij een waterval. En dan nemen ze op bij een waterval. Echt serieus, de enige plek waar je nog minder goed kan opnemen is letterlijk naast een snelweg. Omdat je dan altijd dat achtergrondgeluid hebt. Maar ja, het was wel mooi gewoon om daar op te nemen. Dus ik snap het ook wel weer. Dit is de laatste dagje. Ik wil niet op de vlog. Kut vlog. Nee, vind ik niet leuk dat je dat zegt. Ik vind het ook super leuk hoe Noah daar gewoon midden tussen de mensen aan het vloggen is. Terwijl ik heb best wel altijd als ik met hele nieuwe mensen ergens heen ga. En dan ga ik daarmee opnemen en zo. Dat is best wel ongemakkelijk. Maar ja, hij heeft er gewoon totaal geen last van. Dus dat is perfect. En nu in de klimbos. Nu van een zeer lange patrol af. Hè, weet ik veel. Het is echt tering lang. Oei, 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 oei. En ook typisch gewoon Noah die precies gewoon nog al vloggend die baan in dat klimbos aan het nemen is. Wat ook super grappig is. Hallo mensen van de Harme Frodo vlog. Dit is het laatste dagje in Oostenrijk. Hoi. En het fantastische aan deze dag is dat het ook de leukste dag is.
En dan is het ook weer typisch Noah om voor de tweede keer weer bij een waterval op te gaan nemen met die achtergrondruis erachter. Dat was nog eens lekker editen. Maar ik vind het wel superleuk hoe je de hele vlog in elkaar heeft gestoken. En met een begin en met een einde en zo. En dat je net een beetje een kleine impressie krijgt van wat er precies is gebeurd in Oostenrijk. Dus ik wil Noah Sambrink heel erg bedanken voor het vloggen van de vakantie. En ik wil jullie, de kijkers, heel erg bedanken voor het kijken naar deze wat korte aflevering van Frodo Reageert. En dan zie ik jullie allemaal hopelijk weer terug bij een volgende aflevering van Frodo Reageert, waarin we reageren op Jim Moriarty of iets in die richting. This is me.